Mijn ouders komen uit Moldavië. Waren 11 families gewoond. 4 Joodse familie, 3, 4 Russische familie en een paar families van Moldavische nationaliteit. Een waterpomp in het midden van deze hof gehad. We hebben een houten toilet gehad in het hof voor alle bewoners. Mijn vader was sleuter van zijn beroep, maar hij kon alles doen. Hij heeft verdiend heel weinig geld en wij moesten met 4, met mijn broer en mijn moeder. Moet ik zeggen dat het moeilijk leven was. Mijn broer is gegaan naar muziekschool als violist en 4 jaar later ben ik ook dat. Ik kan niet zeker zeggen, ik denk 13 jaar zo, 14 jaar. Plotseling ik sta oefenen en ik plotseling hoor dat ik heb klank, ik kan iets zeggen met viool. Mijn ouders, bijzonder mijn vader, was echt Joods opgevoed. Hij studeerde in yeshiva en hij kende heel goed Hebreeuws en Jiddisch. En hij heeft regelmatig naar synagoge gegaan. Hij heeft ons gezegd dat jullie moeten niet gaan naar de synagoge, omdat dat is te gevaarlijk. Dat was een soort, zeg maar, antisemitisme van straat. Als de jongens hebben ze, hey, ben Jood, ga weg van hier of zoiets, ja. Maar was ook antisemitisme, zeg maar, op de hoge niveau. En ik zie dat, omdat iedere bijvoorbeeld universiteit of heeft bepaalde percentage van Joodse mensen. Dat was Ufa ook een van de steden waar zijn heel veel familie van verschillende plekken geëvacueerd in de oorlog. En daar ben ik geboren in 1946. Mijn moeder heeft kennis gemaakt daar met een vrouw uit Moskou, een hele lieve vrouw, en zij waren heel bevriend waren. En toen na de oorlog, die vrouw was ook moest bevallen. En dat was moeder van Lale. Na de oorlog zijn ze gegaan naar Moskou en mijn moeder is gegaan naar Moldavië, dus mijn vader. En toen ik was, ik denk 13, 14 jaar oud, toen mijn moeder zegt, ja, ik moet uitzoeken, was zo lieve mensen, ik wil dat uitzoeken, deze vrouw. En toen we hebben gestuurd aanvraag in Moskou voor de zoeksysteem, zeg maar, zo'n zoeksysteem voor de mensen. En zij heeft gevonden, deze vrouw. En die is naar ons gekomen met haar dochter, met bezoek in Moldavië. En toen ik heb de eerste keer gezien mijn vrouw. Ik ben in Moskou geboren, op 18 september 1945. Mijn ouders zijn eigenlijk van één streek van Smolensk. Het is grens tussen Wit-Rusland en Rusland. Mijn vader was dokter en mijn moeder heeft muzikale onderwijs gehad. Het was Sovjet-Unie en alle Joodse tradities in onze familie niet behouden waren, want het was moeilijk. Vriendenkring van mijn familie was voormalige patiënten van mijn vader. Dus we zijn altijd aan tafel zitten met veel mensen. Toen mijn vader was nog werk gehad, hij heeft een woning gehad van ziekenhuis. Toen heeft deze periode met Stalin
heeft hij alles verloren. En werk, en woning, en auto en alles wat hij gehad heeft. Ik wilde altijd ook volgen van mijn vader. Maar deze jaar toen ben ik mijn school afgerond. Joodse kinderen van de artsenfamilie konden niet naar geneeskunde gaan studeren. En toen, ik heb idee gekregen, in Moskou zitten meest goede professoren van viool en ik wil studeren in Moskou. Dus toen we hebben gedacht, als wij gaan trouwen, dan mag ik daar leven en ik heb studie daar, is alles geregeld. En toen is vader van Lale overleden en de moeder was heel tegen onze huwelijk. En ik ben gegaan terug naar Moldavië. Ik heb gewerkt. Ik heb wel gestudeerd en gewerkt dezelfde tijd. Na de afloop van de studie, ik moest doen militairdienst. Eigenlijk dat was ook een orkest, militair orkest. Maar wij hebben toch daar, ik heb groep gehad, een hele goede cellist en pianist. En wij hebben trio gespeeld heel veel. Ik ben vrij van militaire dienst geweest, na afloop van 1 jaar. Volgende dag ben ik naar Moskou gegaan en wij waren getrouwd. En uiteindelijk, na een paar maanden, was proefspel in een orkester van radio en televisie van Moskou. Ja. En in deze orkester heb ik eerst gewerkt. Ik was aangenomen als concertmeester van deze orkester. Toen is Alexei geboren. Alexei is 14 januari 72 geboren. Het was een vreselijke koude winter. Het was moeilijk iets te kopen en winkels waren leeg. Maar weet je, in ons leven in Moskou heeft vriendschap een grote rol gespeeld. Boris heeft een ontzettend mooi beroep. Mooie concerten, mooie muzici. Na de concerten altijd borreltje of gewoon gezelschap aan de tafel. Dat heeft een ontzettend goede rol in ons leven gespeeld. We hebben ontzettend veel vrienden gehad. Heel veel vrienden. We hoeven niet iedereen bellen of vragen, afspraak maken. Als onze vrienden, buren gaan lopen met hond en zien bij ons in het licht, 3 uur 's nachts, zij gewoon komen. En wij zitten nog praten. En na de concerten hebben altijd gekomen naar ons en iets eten, drinken, was een hele leuke sfeer. En na 3,5 jaar, eens, ik heb een mooi proefspel gedaan in Moskou Philharmonisch Orkest. En daar heb ik bijna 20 jaar gezeten. En dat was een hele goede dirigent toen. Chef was Kirill Kondrashin. Dat was een van 3-4 orkesten Russische welke heeft buitenlandse toeren gehad. En we hebben heel veel, zeg maar 4-5 maanden per jaar buitenland geweest. We kunnen zien de hele wereld eerst. En tweede, dat was heel belangrijk, we hebben séjour gekregen in dollars. En in Rusland toen de roebel was zo laag dat zeg maar 2 dagen séjour, dat was mijn salaris van maand. Maar overal waren met ons natuurlijk KGB-leden. Overal. Mijn vader speelt viool, hij is violist. Hij werkt in het Moskou Philharmonisch Orkest. En ik was daar altijd als kind heel trots op. En ik vond het geweldig gebeuren, concert van het orkest. Het gevoel van eenheid van zo'n grote groep
Vond ik overweldigend. Natuurlijk, mijn ouders wilden ook dat ik viool speelde. Dus ging een beetje die kant op. En toen ik 6 was, toen zei ik ook, weet ik nog nu, dat ik zei dat ik veel viool speelde omdat ik samen met mijn papa wilde op orkest werken. Toen was ik beland op de speciale muziekschool. En daar had je de middelbare school en muziekschool in één, waarvan muziekvakken veel zwaarder weegden dan alle andere. En heel veel Russische Joodse mensen zijn weggegaan. En onze vriendkring kleiner geworden. Financieel, persoonlijk wat betreft onze familie was niet slecht, maar politiek wel. Dus mijn familie woonde nog steeds in Moldavië toen. En toen moeder was overleden, mijn broer met zijn familie en vader waren nog daar in Moldavië. En iedere dag zij krijgen die kruis op hun deuren geschilderd. En toen was zo'n situatie, wij denken ook, wij moeten, is tijd dat weggaan. En in een orkest, een Russische radioorkest, op een gegeven moment, er kwam een nieuwe dirigent en heeft alle Joodse muzici weggegaan. Maar toen Alexei was 18 geworden. Hij moest naar punt komen waar zij controleren alles en gezond. En toen hij is gekomen daar naartoe, die hebben gezegd die mensen, Joodse jongen, hij gaat naar Afghanistan militairdienst doen. Toen hoorde ik dat, ik heb gedacht nee, hij komt niet levend van Afghanistan. Vanaf dat moment gingen mijn ouders informeren hoe ze kunnen vertrekken. Ik geloof dat ze zelfs een korte cursus Hebreeuws hebben gevolgd. En Israël was meest voor de hand liggend. Tijdens mijn studie, ik heb een paar vrienden waren bij mij, cellisten en pianisten, zijn vrouw pianiste. En zij hebben emigreerd. En zij zijn gekomen uiteindelijk in Maastricht. Omdat hij heeft gekregen die werk in Limburg Symfonieorkester als aanvoerder, cello-aanvoerder. En ik heb heel lang geen contact gehad met deze mensen. En eens, ik heb van iemand gekregen die adressen. En ik heb brief geschreven, jongens, ik heb jullie zo lang, 15 jaar niet gezien. Ik ben op reis in Duitsland, volgende steden, deze dagen en zo verder, in deze hotellen. En zij zijn naar mij gekomen toen wij waren in Düsseldorf, ik denk. En wij hebben een hele leuke avond gehad. En op het einde van de avond, die cellist vraagt tegen mij, heb je geen gedachte om te emigreren? Ik zeg ja, ik ben bereid, ik denk dat een heel korte termijn gaan emigreren. Hij zegt, ik vraag omdat morgen vroeg is bij ons proefspel voor aanvoerder tweede viool. Misschien wil je proberen, omdat wij kunnen niet krijgen lange tijd aanvoerder. Dat was voor mij een beetje zo verrassend moment, omdat ik zeg, ja, ik ben 2 maanden bijna in de tour. Ik heb viool alleen maar genomen om te concerten spelen. Ik denk dat ben ik niet bereid voor echte proefspel. Ja, hij zegt, ja, ik heb voorgesteld, je moet zelf denken. Maar ik denk, nee, ga ik niet. Toen hij is weggegaan. Ik begon te twijfelen. En ik heb vriend gehad, Mark Levin. Ja, ik denk, ik ga met hem vertellen over. Hij zegt, ja, waarom ga je niet? Morgen 's ochtends wij zijn vrij, 's avonds concert in Keulen. En dat is dichtbij.
ga je proberen toch. En ik bel mijn vrienden en zeg, ja, ik wil dat komen. Moet ik meteen gaan pakken de laatste trein, zeg, heb ik gekeken, laatste trein naar Aken en dan wij komen jou halen. Maar dat is heel licht om te zeggen dat, maar wij woonden in Düsseldorf in een hotel, een beetje buiten de stad. En is dat enige bus wat gaat naar de stad. En die weg welke loopt naar deze bus staat onze KGB. En de hele tijd kijken wie komt, wie. En ik kan niet doorkomen. En dat is eigenlijk voor mij enige mogelijkheid uitkomen. En als zij zien mij met viool in deze tijd, 's avonds, wat kan ik zeggen? En ik begin heel snel denken, wat kan ik doen? Ik pak die grote sporttas en ik steek viool in deze tas. Ja, maar wat verder, als zij zien mij met die sporttas is. En tijd loopt, ik voel dat ik haal niet de laatste trein. En plotseling ik hoor beneden dat was een garage onder de hotel, iemand start auto. En ik loop naar beneden. Ik zie de man starten met een busje. En ik vraag, kunt u mij buiten brengen? Geen probleem. Zoals in slechte films, ik heb op de bodem gelegd. En hij heeft mij buiten gebracht naar de station ergens. En ik heb gewoon een paar minuten nog gehaald de trein laatste. Dus ben ik naar Aken gekomen en mijn vrienden hebben mij opgehaald, naar Maastricht gebracht. Ik heb geslapen dan en 's ochtends, ja, wat ga ik spelen? Over 2 uur proefspel. Ja, ik heb mijn vriendin was pianiste, we hebben vroeger veel samen gespeeld. Ik zeg, ja, hebben muziek van Mozart-concert en ja, gaan we doen een Mozart-concert. Maar die tweede concert, ze hebben geen muziek meer. Dus we zijn zo gekomen naar proefspel. Ik zeg, ja, tegen commissie, ja, ik heb Mozart-concert. En ik kan spelen, ik heb geen tweede concert, ik heb Isaïe-sonate, Bach-sonate, solo. Dat kan ik alles spelen voor, maar ik heb geen tijd gehad. En ik heb gespeeld daar. En daarna gekomen in orkesterpartij, maar dat was voor mij helemaal geen probleem, omdat na 20 jaar in Moskou orkester, ik heb alle repertoire, dus ik kon heel van blad alles lezen. En dat duurde 1,5 uur, ik was aangenomen in de orkest. En over een paar dagen, of na 1 week, kwam Boris terug en zegt tegen mij in de auto, weet je, ik heb werk gekregen. Dat was voor mij iets buitengewoon. Waar? In Nederland. Wat? In Nederland? Hoe kan dat? Je bent niet in Nederland geweest. Maar ik heb tegen hem gezegd, dat kan ik goed herinneren, wacht even. Dat is nog niks geregeld. Ik heb wel misschien goed gespeeld, heb werk gekregen, maar verder. Limburg Symfonieorkest heeft voor hem een verblijfsvergunning al gevraagd in Nederland. En voor mij en mijn moeder verblijf op grond van de familie van in Nederland werkende. Maar in Moskou wisten wij helemaal niet wat gaan wij doen. En toen heeft onze vriendin heeft ons gebeld en contact telefonisch werkt ook niet zo goed toen. En we wisten dat iemand hoort ons en dat was gevaarlijk. En die zei tegen ons, weet je, ik heb een idee. Ik nodig jullie uit als gasten
dan blijven jullie hier. Gewoon al werken. Oh, we waren zo blij met deze informatie. Eerste wat ik gedaan heb, ik kwam naar de directeur van het college waar Alexei gestudeerd heeft en zeg tegen haar, mevrouw, sorry, maar wij willen graag verhuizen naar Siberië. Ik wou graag academische vakantie, 1 jaar. En zij was echte partijgenote. En zij zei tegen mij, ja, ik zou graag deze te maken, maar je bent vandaag 18e moeder. Die wil naar Siberië gaan. Maar zij bedoelde dat wij weten waar gaan jullie naartoe. En zij schreef maar brief dat hij stopt met studie. En dat was fout, ik heb het geschreven. Ik kon niet voorstellen dat naast haar deur, een deur van mensen die sturen meteen papier van dat hij heeft gestopt naar militairdienst. Dus vanaf dit moment was hij verplicht militairdienst te volgen. En alle papieren waren perfect klaar. En ik ben naar ambassade gegaan. En ik ben gekomen in een rij van mensen en iedereen visum krijgt, iedereen. En voor mij geen visum. En wat hebben we gedaan? We belden onze vriendin in Maastricht. En we hebben tegen haar gezegd, stop maar zeg, in de administratie van het orkest, dat gaat niet, we kunnen niet naar Maastricht te komen. En zij zegt, wacht even, want ik weet dat er gebeurt iets vreemd. Dat orkest heeft alle papieren naar het ministerium gestuurd, dat Boris heeft een werk gekregen. En wij hebben papieren geregeld dat wij als gasten gaan Nederland bezoeken. En op het computer deze 2 van andere kanten papieren gekomen en natuurlijk de ambtenaar die daar zat zegt, hier klopt iets niet. En ze hebben alle papieren geannuleerd. En we zijn weer begonnen de procedure om naar Israël te gaan. En mijn werkgever heeft gestuurd nog een aanvraag. En dat duurde alles, ik denk, meer dan een half jaar lang. En dan, ik ben een grote tour geweest met Russische orkester, met mijn orkester in Europa. En wij hebben met mijn vrouw afgesproken met Lale dat als tot de einde van de tour ze krijgen geen visa, wij gaan gewoon naar Israël. Meteen. Dus dat was mijn laatste tour. Ik wist dat was mijn laatste tour met Russische orkest. En laatste concert kan ik nog herinneren was in de Wenen. Wij speelden in deze mooie zaal. Half uurtje voor de concert, ik krijg een telefoon van Lale dat zij hebben vandaag visa gekregen. Ik zeg, jongens, oké, ik kom niet terug naar Moskou, omdat ik heb viool. Ik weet dat met viool is moeilijk uitkomen. Ik blijf gewoon in Wenen. En alsjeblieft zeg tegen de ambassade dat ze sturen mijn visa naar Wenen. Ik wacht in Wenen. En zo hebben we gedaan. Ik ben na de concert, ik ben gekomen naar mijn directeur en heb gezegd dat ik heb werk gekregen in Nederland, ik blijf. Het hele orkest is gekomen naar mij afscheid nemen. Dat was heel leuk. Heel leuk en heel, zeg maar, pijnlijk
Omdat dat is deel van de leven weg. Maar dat was zo. Ik ben gewoon gebleven in Wenen. 2 weken tot mijn visa waren klaar. Ik heb gezegd, ja, was gevaar dat Alexei kunnen iedere moment pakken in de militairdienst in Afghanistan. Ik zeg dat ik wilde dat voorkomen, dus ik zeg dat zij moeten gaan niet als een vaste plek wonen, maar als toeristenvisa gewoon. Ik moest ticket voor Alexei te kopen om hem heel snel te sturen. En ik heb deze ticket gekocht. Ik had zo snel mogelijk spullen ingepakt en een week later was ik op het vliegtuig naar Amsterdam. En we zijn geland in Amsterdam op Schiphol. En ik liep als eerste uit het vliegtuig. Ik heb mijn bagage opgehaald. En toen zag ik mijn vader daar buiten wachten. En over 4 uur belde Boris mij wel op en zegt: ik heb Alexei opgehaald en we gaan naar Maastricht. En toen dacht ik, verdere stap, wat ga ik doen? We hebben een auto gehad, ik moest ook iets regelen. Maar ik heb gewoon onze vriend gegeven, zonder niks. Maar we hebben een hond gehad. Heel lief. En dat was een enorme moeilijke afscheid met deze hond. Een avond voor mijn vertrek kwamen mijn vrienden met vodka, met bloemen en zeggen dat roze bloemen voor liefde en witte bloemen voor verdriet. En allemaal aan tafel zaten tot 4 uur 's nachts. En om 6 uur moest ik vertrekken. En ja, over 3 uur ben ik al in Amsterdam geweest. En dan heb ik Boris en Leuske getrokken. Voor mij was het verschil natuurlijk eerste tijd groot, omdat ik ben van megapolis, ik ben gekomen in een hele kleine plek. Ik ben begonnen actief naar synagoge te gaan om de Joodse leven een beetje beleven. Zeg maar, ja, zo een beetje voelen Joodse leven. En dat was voor mij ook iets nieuws. We hebben hier ontzettend gelukkige jaren gehad. Ik ben niet bang deze woord te gebruiken, in euforie geweest. Echt. Van alles. Van natuur, van gebouw, van mensen, van gewoonten, van tradities, van alles wat heb ik gevonden. Как мне дороги подмосковные вечера. Речка движется и не движется, вся из лунного серебра. Песня слышится и не слышится в эти тихие вечера. Песня слышится и не слышится в эти тихие вечера.